Ik denk dat wij alleen maar van de zelfverliezen kennen. Het is net zomaar een partij. De laatste wedstrijd voor de PC wordt hier even verkeerd in Arem. Het is een wichtig meetmoment voor de partoeren. En we weten dat de jongen die hier in Arem wint, nou de oren of jouw keer echt de PC woen had. Het zei dus wel wat. Het topfavoriete partoer dat is dat van Menno van Swieten, Gabian van Popta en Tjisse Steenstra. Dat kun je vanmiddag eigenlijk heel makkelijk onderbouwen. Als je een jongen van de ontnota 14 spelen wedstrijden, hier in Arem is de 15e, weten te winnen. Het spul vertonen wat er vertoond is, dan is er maar één grote favoriet, dat is het betoel van Tjisse Steenstra. Tjisse is de enorme motor, Tjisse is een, ja, maak het waar het haast net te zeggen. Tjisse is een man worden, is een kerel worden. Hij is goed, hij is een leider van het parcours, uitermate talentvolle Varinse. En Van Swieten is altijd al best wel een goede afslager geweest. Dus het is een heel compleet parcours. En wij weten gewoon dat wij 100% binnen, dan kan niemand van ons winnen. Ben je hem dan ook de topfavoriet voor een komende waasje? Ja, tegenwoordig, als je statistisch jongen, denk ik dat het wel een orde is. En ja, dat is prima. Ja, ik denk dat wij alleen maar van de zelfverliezen kennen. De partoeren die Van Swieten en die dit seizoen verslaan hebben binnen op één hand te tellen. Maar die weten wel als geen oor hoe je ze verslaan moeten. Zoals hierefter de man in het roos. Johan Sipma, Joram Elzinga en Jan-Tiemen IJsma. Oren sneur nog, wint zij te sterk voor Van Swieten en die. Nou, wij profiteren denk ik van hun foutjes. Dus het hangt echt van hun daar. Ja. Als ik gehoord ben, dan is het een hele toer om van hun te winnen. Nou, juist winnen wij altijd op. En zij maken wat foutjes en profiteren we van. En nou, dan kun je ze toch wel verslaan. Ze zijn te verslaan? Ja, zeker. Het blote speeltje, hè. Dus ze zijn zeker te verslaan. Het parcours van Matten Bergsma, Hendrik Kootstra en Jorn Lars van Beem versloeg de topfavorieten dit seizoen al een aantal keer. Zij ben net benauwd voor Van Swieten en Simaten. Als het parcours goed is, dan kunnen wij zeker gewoon kloppen. En dan kan het zitten gewoon heel leuk door worden. Ja. Je kan die man van de Ween zo horen, want dat hij hem dit seizoen al een paar keer laten. Ja, ik denk het wel. Ik denk dat wij gewoon maar een goed plan eten. En gewoon doen wat we moeten doen en altijd goed binnen, dan kunnen wij wel, of stunten, maar dan kunnen we ze wel makkelijk hè, maar kunnen we ze ja. De generale voor de PC krijgt een finale tussen de partoeren van Gert-Anne van der Bos en de Hassewer Menno van Swieten. Het gaat in de finale lang liek op. Maar dan neemt Tjisse Steenstra zijn parcours bij de hand. We troch ze het oranje parcours van Van der Bos op het deer zetten. Parcours van Swieten wint voor de 10e keer dit seizoen een vrije formagepartij. Als je Arem winnen, dan? Ben je de PC echt, mijn gemak. Vreeg je dat maar aan Tjisse Steenstra, want die had 2 keer Arem wonen even mij en die wint ook 2 keer de PC. Bist je eigenlijk wat bijgelovig? Nee, totaal net. Dus in die zin hoeft dat net zo, maar goed, ja, misschien is dit nog een mooi bijgeloof. Ja, wie zal het zeggen? Of had je ook iets van, wat had die man het doen? Nee, nou ja, je doet ook een mooie ding en ja, het komt als zo. Ja, het is een dorp op zich en iedereen kan winnen, maar wij staan er goed op en ja, laat het gewoon komen.